De fractievoorzitters in de Steden binnen bijpraat over de Wienmoenen-kwestie. Commissaris Jorisma hier ze bijna roepen naar aanleiding van recente ontwikkelings. Het oude weekend lieten zowel het CDA als de Partij van de Arbeid weten voor een Wienmoenenplan bij de oudste te wijzen. Jorisma het onjoen wat zijn besluit budgetcel in Den Haag. De commissie praat juist over de Wienmoenen-kwestie. Plomveehouders in Friesland mogen weer nieuwe beesten naar haar lege stal te brengen. Het verviersverbod is van tafel. Dat heeft staatssecretaris Dijksma bestemmen. Zet een onpast pakket met maatregels om de vogelgriep te bestrijden. Het plomvee moet nog wel binnen doorblouwen. Het Frieske Koninkryk wie volle liedser als een nota tocht waard. Tot die conclusie komt archeoloog Johan Nicolai van de Rijksuniversiteit in Grains. Het houden hier een onderzoek dingen en de FSM docht eruit blikken dat het Koninkryk net volle grutter west het als het Joodse Friesland, Graensland en de kop van Noord-Holland. Joen en vannacht bewolkt, het vriest 1 graad, de noordeerste wind is zwak ontmatig. Morgen op een eigen soort bewolking, de temperatuur komt krek boven 0, de noordeerste wind is zwak ontmatig.